Yo, what up iedereen? Van harte welkom op mijn YouTube kanaal en tof dat je deze nieuwe video hebt aangeklikt van Hogwarts Legacy. Zoals je ziet starten we vanuit een reward menu. Dit zijn eigenlijk de Twitch drops die ik heb vrijgespeeld sinds ik deze game een keertje heb gestreamd op Twitch. Ik had met drops aanstaan, dus om de zoveel kijktijd kon je nieuwe beloningen claimen. En dat gaat om een brilletje, dat gaat om dit achterlijke hoedje, dat gaat om dit sjaaltje. En het pakje heb ik helaas nog niet, dat is wel de coolste. Dus ik moet nog iets langer streamen of een stream kijken. In ieder geval, we starten vanuit het hoofd nu. Onze character is level 33. We hebben 45 uur gespeeld. En we zitten midden in de derde trial van de keepers. Dus we gaan zo snel mogelijk verder die dungeon in. Want dat is dus gewoon een questline die nog volop bezig is. Als je zin hebt in de aflevering, vergeet het niet om te liken, te subscriben, zodat je op de hoogte blijft. Zet je belletje aan. En wil je mijn kanaal extra supporten, word dan snel een kanaallid. Je krijgt unieke voordelen, je krijgt een badge bij je naam en je steunt mijn channel oprecht enorm. Kijk, dit is waar we gebleven waren. Midden in een trial, make your way through the town without being seen. We hebben ook geen spells. Dus hoe ga ik dat doen? In this place as in life, death takes many forms. Avoid each of them at all costs. That's Shadow. Zag je die collection updated? Gadverderrie. Nou, ik vind hier wel iets van, zeg maar. Ten eerste wat een super unieke stijl. Wat vet dat ze dit doen, dat ze hiermee experimenteren. I should have run when I could. I'd be free by now. What the fuck? Dus super vet dat ze die artstijl zo doen. Maar het wordt ook opeens heel duister. Heel duister. Best move while I can. Neve must be here somewhere. Plus het is ook wel een unieke turn. I need to time this just right. In de trials, want de eerste twee trials waren precies hetzelfde. Mooie dungeon, puzzel oplossen, boss verslaan die eruit ziet als een ridder. Eeuw. En dit als derde trial is echt een welkome afwisseling. I see. A staircase straight ahead. Het is een soort Borderlands visual novel. Heel vet dit. In een Harry Potter wereld. En ik vind die dingen echt eng, man. Ze zien eruit als dode Death Eaters. Alsof het Dark Wizards zijn die... Wow! Wat ik wilde zeggen, alsof het een soort van Dark Wizards zijn die voor Voldemort werken. Maar dan de dode versie. A ladder. Perhaps they won't be able to find me if I go up there. Ik moet snel handelen. Wow, er zit zelfs een hond bij nu. Shit, man. Ja, dit is zeg maar de personificatie van de dood. They're gone. For now. I need to get out of here. Where could Neve be? Het is wel vet dat die collection ook gewoon update. Daarover gesproken. De game heeft vandaag een patch gehad op PS5. Hij was er al eerder op Xbox en PC. Maar hij is dus nu ook naar de PlayStation gekomen. En er is inderdaad een update geweest.
over de Collector's Edition Trophy. Ik ben zo blij om dit te zien. We zitten op 383 van 603. De trophy geeft aan dat ik zit op 63%. Wat betekent dat hij is geüpdate, want mijn progressie zat vast op 105. Echt waar, geen grap. Er stond hier 105 van 603. Terwijl ik al zoveel meer had gedaan. Dus het is echt een verademing. Ik ben super blij dat de patch dit heeft opgelost. Too many. I must cross this road as fast as I can. Ja, maar dan moet je het ook wel snel doen, maat. That's where I need to go, but I need to find a way past them. Hij moet gewoon even teruglopen naar die hoek. Kijk, nou kan ik dit doen. Ik kan ook niet schieten of zo. Normaal gesproken kan je vanuit stealth een simpele toverspreuk doen op iets schieten waardoor ze afgeleid raken. Maar ik heb dus geen afleidingsmanoeuvres. Ik kan geen steentjes gooien. Dat is de Twitch meme. Eeuw. Nothing this way, but no danger. There must be another way to find you. I need to turn back. There's no getting past them that way. Oh shit. Guys, ik nam net een slokje koffie. No way but forward, I suppose. Ik kwam echt... Dit kwam echt net goed uit. Ik dacht er start een cutscene of zoiets. Dus ik neem een slokje koffie en precies op dat moment moet ik terugkeren. Oh! Dood. Yo, dude, kijk daar ook in de verte. Daar is die hele grote. Now's my chance. Ik moest dus gewoon achter hem aanlopen, meelopen. That's the way forward. Apart, hè, die stijl. Can this be? I think I'm invisible. Wat sick dit? Dit is een echte invisibility cloak. The one and only. They can't see me at all. I can get closer to them. Maar de dood dan? De dood zou toch wel een cheatcode hebben op wat ik doe? Ik durf ook niet dicht bij hem in de buurt te komen, hoor. Al zal ik toch moeten. Nou, dit is niks voor kinderen, kan ik je vertellen. Finally free. Now where are you? Want het is natuurlijk een Hogwarts Legacy game. Veel kinderen vinden de lore fantastisch. Maar dan kom je opeens bij dit punt in het spel aan als kind zijnde. Stel, je probeert het uit te spelen, je bent wat jonger. Ik was doodsbang geweest. You have outrun death thus far, but have yet to find me. Keep searching, but this time you will be unable to hide. Eeuw. Wield the wand you see before you. Do not squander its extraordinary power. We gaan haar unieke wand gebruiken. Dus zal ik dan unieke spells kennen of zo? I've never felt such. Het doet me een beetje denken aan die Assassin's Creed Abstergo shit. Dat je zeg maar zo door het niets zweeft. In zo'n Abstergo tijdmachine. Oh, nou heb ik mijn eigen dingen terug? Nee, ik heb niks terug. Ik kan alleen deze dingen gebruiken.
Bombarder. What the fuck, zelfs de special effects zijn helemaal in deze stijl. Hoe hebben ze dit gedaan, joh? Revelio. Het lijkt me oprecht best lastig om een game opeens op deze manier vorm te geven. Er zijn geen kisten of zo die we kunnen oppakken, toch? In deze realm. Nee, we kunnen ook niet naar binnen. Dan gaan we daarheen, jongens. Uh-oh. Descendo. Bombarder. Defender. Doei! Deze is echt extra sterk, man. Holy shit. Oh. Lekker bakkie gamer juice op. Weet niet, man, er lijkt een soort effect op te staan of zo, waardoor die extra sterk is. Defender. Oh shit. Ik moet ook even op die honden. Er zit zo'n trophy in. Defender. Perfect, die gaat door meerdere heen. Oh, ik gebruikte wel mijn Defendo of mijn Protego. Maar die werkte niet. Er zit een trophy in. Dat je op elke enemy type een special move moet doen. Dus zo'n L1R1 zeg maar. Defender. Dit is de eerste dan. Nog meer? Ja. Bombarder. Defender. Ik moet het ook op die special... Wow! Defender. Bombarder. Ik moet het ook op die honden doen. Potato. Stupid. Als dat lukt. Depulsor. Kan ik het op die hond? Ja. Perfect. Defender. En jij ook neer. Oké, dan heb ik het tot nu toe op een soort wizard type gedaan en ook op de doggo's. Het zijn Death Dark Mongrels. En getekende lieveret. Tering lieveret. Maar ik was een tering lieveret uit de grote stad. Zijn witte vacht was nat. Oh shit, hallo meneer. Wat gaan we doen? Moet ik schieten op je? Oh shit. Kunnen we... No, mijn toolwheel is unavailable. Rot ophouden. Bombarder. Defender. Kijk, doe allemaal in één keer heen. Wow. Defender. Bombarder. Depulsor. Defender. Defender. Bombarder. Depulsor. Descendo. Potato. Defender. Defender. Wegwezen, wegwezen. Depulsor. Doei. Op hem gebruiken, op big guy. Bombarder. Descender. Defender. Bombarder. Defender.
in een rijtje. Defender. Bombarda. Protego. Stupid one. Boom, die is klaar. Defender. Die is klaar. Bombarda. Die is klaar. Woe, nog één. Defender. Bombarda. De bolster. Rot op. Defender. Bombarda. Protego. Stupid one. Dat is wel heel... Of damaged. Extra damaged. Go, go, go. Weg. Komen jullie maar. 3 man in één. Boei. Boei. De bolster. De dood kijkt ook gewoon toe naar wat ik aan het doen ben. Oh, dat is een mooi showtje. Bombarda. Defender. Doei! Nog meer. Grap, dit is echt alles tegelijk, man. Defender. En dan met de spells die zij heeft uitgekozen voor me, hè? Bombarda. Protego. Stupid one. Bombarda. Stupid one. Defender. Wie is klaar? Wie is klaar? Auw! Bombarda. Defender. Bombarda. Hey, ik deed gewoon mijn Protego. Hij sloeg door mijn Protego heen. Dat is knap. Bombarda. Stupid one. Dat is 1. Defender. Ja, een dueling combo is makkelijk praten op het moment dat ik op hard speel en gewoon geraakt word. Dat is natuurlijk anders dan dat je dit lekker op easy doet. En ik kan ook mijn potions niet gebruiken. Gemeen, hè? Maar wel echt een hele vette battle en een toffe trial dit. En dat vanuit de Headmaster's Room. A simple stone. This must be for me. Dat denk ik ook wel, jongetje. Met dat driehoek-logo erop. Complete the trial of the stone. Pass through the mourners ahead. Nothing. I can't believe she's dead. Dear sweet Neve. Let us always honor her memory. We won't be the same without her. Wat gaan we doen? Meneer dood. You found me, but you cannot undo what has been done. The magic of the stone can only conjure a shadow of my former self.
Deze trial is tot nu toe echt de ziekste uit die game. Maar volgen we dus Fitzgerald's memory. But there is no light without shadow, as there is no shadow without light. Simply because you can eliminate darkness does not always mean that you should. Remember that as you witness my memory. Stel je zou de hele game spelen, of een hele game... Oh, even een kusje voor mama. Mwah. Stel je zou een hele game op deze wijze spelen. Met dit visuele effect. Ik denk dat er nog een publiek voor is ook. Als een soort boek dat tot leven komt of zo. Isadora, what you did for your father was remarkable. Well, wasn't it? And Percival needn't worry about the strands of emotion or the traces that this magic leaves. I found a way to contain all of it. You haven't stopped. Goblin Silver. You spoke to a goblin about this. Don't worry, he has no idea what we're containing. We don't know what effect any of this may have. The emotions, the dark traits. You sound like Percival. And as it happens, I do know. It is a source of strength, of focus. Somehow it enhances my ability to wield magic. I don't follow, Isadora. I think we can harness it. Power like this is not to be toyed with. In the wrong You hands, saw what I did for my father. Oh, Neve, imagine the good we could do. Everyone is in some kind of pain. What are you doing? Breathe it in. Can you feel it? Oh, Isadora. This must stop. All of it. You've kept this power to yourselves for so long because you fear it. I choose to embrace it. Oh, nou zijn we opeens weer in de normale stijl. En dat is even helemaal wennen aan hoe kleurrijk alles is, man. Wel vet, though. Revelio. Ja, dit verhaal gaat helemaal niet goed, hè? Het is een hele gevaarlijke soort magie. Maar zij beseft het gevaar niet. En daar hebben hun allemaal mee moeten dealen. Dat meisje besefte het niet. Ze wilde er stoppen, maar het lukte niet. I'd seen Bakar's tower countless times. Never Is it true? Has someone completed the first 3 trials? It is, and I have. But you are so... Young? I know. You must be Professor Bakar. I am. Pleased to meet you. The pensive memory I just witnessed, was Isadora inhaling painful emotions? She was. I found it disturbing. But how did she gain power from it? How did she harness it? It was disturbing. Although I wonder that you are asking about her power. I hesitate to reveal the location of my pensive to someone who, perhaps, has yet to understand the responsibility of power. I can assure you, Professor, I do. In fact, what you don't yet know is that a dangerous goblin called Ranrock has accessed the repository at Rookwood Castle. He has learned to harness the contents of it as a source of immense power. He plans to use that power against wizardkind. We have no time to waste. I see. Nonetheless, the knowledge you shall gain after you witness my memories is too valuable to share without further consideration.
I shall require time to confer with the other keepers. It seems we have no choice but to wait, frustrating as it is. I heard what you told Professor Bakar. Isadora was inhaling emotions to gain power? She was. And she pulled emotions, as she did from her father, from Professor Fitzgerald, without permission. Monstrous. What's more, she said that she found a way to store the traces of magic she extracted in goblin silver. The repositories? Possibly. There's something I didn't get a chance to tell you earlier. Ranrock has been digging at locations tied to the 5 names he found in the journals of a goblin metalworker named Bragball. 5 names? The Keepers, and who else? Isadora Morganac? Precisely. That's how he's been one step ahead of us. Gringotts, the Tower, Rookwood Castle. If the Keepers won't tell you where the next trial is yet, I say we at least maintain a watch on Ranrock. Perhaps he'll lead us to more information. Perhaps. I hope to hear from Lodgok soon. I haven't heard anything since I learned of the drills. Oh, and as you've probably guessed by now, your polyjuice plan worked like a charm. I knew it would. I may have done too good a job distracting Black. I had no idea he can't hold his fire whiskey. Vet man. The Hallowed Hero. Wat houdt het in? Wield a deadly hallow? Wat? Dit was Niam Fitzgerald's trial. De 3e in totaal. Was super vet om te doen. Echt waar, super vet. Dit vond ik de coolste tot nu toe. En hij is stubborn. Hij zegt, yo man, je bent wel een beetje jong. Ik heb niet het idee dat je door hebt waar het allemaal om gaat. Ik ga even overleggen met de keepers. I reacted so bitterly about your goblin friend. I apologize. I hope we can finish what we started with the triptych. Please meet me at the southern coast. We can search for the final canvas piece. De final canvas piece is belangrijk. Huh? Professor Weasley, je stuurde een lege aalpost. Welkom terug in Hogsmeade. Naar de map chamber en het stuk, main quest dat we net hebben gehad. It is wonderful to see you back here. Keer ik terug naar wat schattige progressie met Nettie en Poppy. En Penny ziet er ook zo lief uit. Today you have something you'd like Penny to sell for you? We doen het allemaal weg. Oh, dit is wel goed. Dat is beter dan wat ik heb. Dit is die Twitch reward trouwens. Penny wishes you safe and wondrous travels. We moeten dus in principe wachten tot de keepers weer contact met ons opnemen. Of dat we in ieder geval samen met professor Fig terug moeten naar de map chamber. Hier net buiten Hogsmeade is er een questline met Nettie. Dus eigenlijk wil ik wel eventjes met haar gaan praten. En daarna kunnen we de aflevering afsluiten in de Forbidden Forest. Omdat daar een quest met Poppy verder gaat. Dus allemaal wel interessante dingen. DOOD heeft ook weer een missie voor ons. Kijk nou hoe mooi Zweinstein erbij ligt in de sneeuw. Holy shit. DOOD heeft ook nog een missie voor ons. Maar DOOD is gewoon natuurlijk in de Room of Requirement. Dat is onze eigen huiself. Dus ik ben benieuwd wat die te vertellen heeft. Volgens mij gaat dat over een phoenix. Wat echt een supermooi beest is. I'm ready to do what's needed to take Harlow down. I know you have a plan. We must gather information from the friends of Mr. Bickle that Archie and Mrs. Bickle mentioned. Agabus Filbert, Otto Dibble, and Mr. and Mrs. Rabe. All right. I suggest that you speak with each of them while I head to the Hogshead. I saw some Ashwinders heading there. And as my mother would never go near the Hogshead, she is less likely to learn of my activities than if I were to wander the village questioning its residents. Where am I to find these friends of his? I do not know about Mr. Rabe, but his wife, Daisy, is often in Hogsmeade, as is Agabus Filbert. And Otto Dibble, he works at Gladrags, so you will likely find him there. Very well.
I'll speak with them, see what I can learn. I knew I could rely on you. We need to know how they are being blackmailed by Rookwood and Harlow. Meet me here after you have spoken with them. Hopefully, by the time you return, I will be able to move a bit more freely. Oké. Deze quest ziet er tot nu toe chill en rustig uit. Namelijk gewoon een beetje kletsen in Hogsmeade. Voor deze guy moeten we de audio weer uitzetten. Want nogmaals, er speelt dus een muziekje af in de Three Broomsticks. Die geclaimd wordt door YouTube. Heel dom. Ik heb het in 1 aflevering gehad. Ik heb die claim wel gewonnen trouwens. Ik heb dus een geschil ingediend en gezegd van... Yo, dit is audio die gewoon bij de game hoort. Dus ik heb het wel gewonnen, maar om mijzelf gedoe te besparen... zet ik lekker de audio uit als we die Three Broomsticks ingaan. Mr. Dibble, may I speak with you? It's about Theophilus Harlow. I've nothing to say about him. May I interest you in a stunning cravat today? Please, sir, I'd like to help. I spoke to Mrs. Bickle. You know the Bickles? All right. But we must be discreet. Can't have Mr. Hill hearing this. I know Mr. Hill. He was kind to me the day of the troll attack. Oh, he's a good man. But even he wouldn't understand about Harlow. It started a few weeks ago. I was distracted, reading a note, when you-know-who came into the shop. I hid the note behind the counter and offered to help him. He stared at me for a moment, then asked me to check on an order he'd placed. I went into the storeroom to check on what turned out to be a non-existent order. When I returned, he was holding the note. What was in the note? It was a note from Rosie Hill, Mr. Hill's daughter. You see, we've been, secretly engaged these past 6 months. We haven't told Mr. Hill yet. I dare say he has higher hopes for her. Harlow advised me in no uncertain terms that my relationship with Rosie, not to mention my employment here, depended upon my cooperation. What does he ask you to do? It all happened so quickly. In an instant, he took a very expensive scarf from the counter, pocketed it, and smiled. He said, "Your secret is safe as long as I can supply my lady friend with delightful items like this every so often." I've been able to cover for his requests until now with some creative bookkeeping, but I can't keep it up for much longer. I'm terrified to say anything. I could never live without Rosie. Arme man. Could you give me a bit more detail about the note? That might help me to identify it should I come across it. It's on Rosie's special pink stationery. It has her monogram at the top, RH. That's how Mr. Hill would know it was real. I met Mr. Hill the day of the troll attack. He was kind to me. Why don't you just tell him? He's a lovely man. But when it comes to Rosie, I fear he loses all perspective. He'd see this as a grave betrayal. I'd lose my job instantly, and Rosie as well. Kan Rosie niet gewoon scheid hebben met je mee vertrekken uit dit dorp of zo, man? Wat moet je hier nog doen? Thank you for telling me. I'm gathering evidence to take Harlow down. I would love nothing more than to see him rotting in Azkaban, but be careful. He's an awful man and incredibly dangerous. As for Rosie's letter, should you happen upon it, I have committed it to memory. You may destroy it immediately. Understood. Now hurry off before Mr. Hill returns. Dit is een gesproken persoon. Find Mr. Bickle's other 2 friends. We gaan eindigen bij de Three Broomsticks. Hij staat daar gewoon boven. Agabus Filbert must be around here somewhere. Hello there. Oh. Excuse me, Mr. Filbert. I wondered if I might speak with you about your dealings with Theophilus Harlow. I hope to ease Mrs. Bickle's mind by gathering evidence against him. Oh, tragic what happened to Bickle. He wanted me to speak out against Harlow for an act of violence committed against me. But I feared Harlow's retaliation, and so I refused. If you had spoken out against him as Mr. Bickle asked,
Perhaps Harlow would be locked away by now. Perhaps. But perhaps I would have suffered a similar fate. You said that Harlow committed an act of violence against you. Could you tell me what happened? Before my extraordinary wife, Dulcibella, passed away, she had just completed a small book of poetry. As a surprise for her birthday, one she never had the chance to celebrate, I had the book beautifully bound and plated in gold. One day, Harlow came calling to punish me for having spoken out against the Neanderthals that comprise Rookwood's lot. Before I knew it, I'd been petrified, and Harlow was rifling through my home. He found the book of poetry, with its exquisite gold plating. I watched helplessly, lying there in my entranceway as he walked away with the book, laughing as he went. I was shaken to my core. Still am, to be honest. I imagine you fear Harlow retaliating again, but do you mind if I share this information with Officer Singer? I suppose I have no choice. This extortion can't go on forever. You can pass it on to anyone who may be willing to help. Kijk, nu gaan ze opeens allemaal praten. Harlow does not like people talking, as you already know. We're on the right track. Now to find the last of Mr. Bickle's friends. Hier, ze gaan nu allemaal praten en nu kunnen ze dus helpen met het probleem oplossen. Als iedereen zijn mond houdt, ja, dan kunnen we niks, hè? Mrs. Rabe should be nearby. Oh, Isco, what have I done? Mrs. Rabe, I wondered if I might speak with you about Theophilus Harlow. I'm a friend of the Bickles and I'm trying to gather evidence against him. Poor Joanna and little Archie. And now Harlow has taken my darling Isco. What do you mean? Why? I'm a security guard at Gringotts, and my husband is a curse breaker for them. Harlow approached me about helping him extort my colleagues into giving him treasures from the vaults. And you declined? Of course I declined. Repeatedly. I thought they'd given up, until I came home one night and found my husband gone, and a note affixed to my door with a knife. The note stated that I only had a few days to reconsider helping with some banking needs, and that my husband would appreciate it if I acted quickly. But the help Harlow wants is help that I cannot give, and my dearest Isco is paying the price. Holy shit, ze gaan wel over lijken, hè, die gasten. Are you sure the note means that your husband was kidnapped? What else could it possibly mean? Besides, I came home to find that someone had trampled the daisies in our garden. It may sound silly, but those were Isco's pride and joy. He would never have let that happen. Thank you, Mrs. Rabe. Knowing the lengths that Harlow will go to is helpful, albeit more than disturbing. Mr. Bickle was trying to help us, but now he's gone. I don't know what to do. I shall do all I can to get evidence against Harlow, Mrs. Rabe. Very well. Here's the note I received. You must be careful as well. Please don't put yourself in danger. Ik kan de woorden niet hardop uitspreken, maar haar naam klinkt een beetje vreemd. En waarom ik het niet kan uitspreken is omdat we op YouTube zijn. Some evidence worth hanging on to. Thank you. I hope it's not too late. I've spoken with Mr. Bickle's friend. Now to find Natty. It's not like Natty to be late. She said she was going to the Hog's Head. Perhaps I'll find her there. Huh? Wacht. Natty is inderdaad nooit laat. Dit is raar. Natty must be around here somewhere. Zou ik de sprong kunnen maken naar die boot? Ja. Natty's wand. She can cast without it. She wanted me to find this.
She's in trouble. Revelio will show me where she was taken. Nosy little students get what's coming to them. Dark Wizard? Wat de fuck doet hij? Revelio. Natty must have been taken this way. I need to find her quickly. Oh, hoezo zijn er opeens Dark Wizards in Hogsmeade? The footprints led to this room. There must be another way forward. Accio! A hidden door. Revelio. Oh, wat is dit nou weer? Taken this way. I need to find her quickly. Is dit onder Hogsmeade? Guys, ik vind echt secret na secret, man. Deze game is nu 30 plus afleveringen bezig en... Better be sure I'm not seen. Ik blijf maar dingen ontdekken gewoon. Revelio. Using that girl as bait. No one's coming for her. We ought to just kill her. Harlow says her friend would be reckless enough. He wants them alive. Only a Hogwarts student would be arrogant enough to come in here alone. Just keep an eye out. When we're done here, I'm going straight to the hogshead. Or perhaps I'll just let you know. You should never come in. Quite conductive, aren't we? Doei. I know, I'm not serious. You've made a great mistake. Confringo. Over there. You die for that. Now, this has become personal. Revelio. Kom maar. Accio. Incendio. Expulso. Arresto momentum. Accio. Might want to look up. Glaciers. Defender. Kom hierheen dan. Weet je wat? Fuck hem. Petrificus totalis. Doei. Ongelooflijk, wat een game. Daar moeten we heen. Daar moeten we heen. Maar we gaan hier even iets oppakken, want ik zag hier gewoon een legendary kist liggen, joh. Onder Hogsmeade. The book of poems that was taken from Agabus Filbert. He'll be thrilled to have this back. Echt zo. Dat betekent dus ook dat ik hier goed moet rondkijken, want het waren dieven, het waren Dark Wizards. Verstopt hier in Hogsmeade. Beetje secret lopen doen, een beetje de boel bezodemieteren. Maar dat betekent dus dat ik wel dingen kan terugvinden voor hun, dus dat moet ik even doen. Otto Dibble's love letter from Rosie. He wanted me to destroy this if I found it. Revelio. Lumos. Waar gaat dit heen? Revelio. Compulso. Die is weg. Revelio. Dat was het, toch? Ja. Dan kunnen we nog hierheen. Sneaky hoor, dit.
Revelio. Kijk, daaronder is ook nog een chest. Ik doe dit bewust allemaal, want ik weet dat ik dingen kan vinden voor belangrijke NPC's. En de gear is ook nooit verkeerd trouwens. Verwacht je niet, hè? Kijk, collection kistje ook. Verwacht je niet. Even een missie met Natty doen. Natty vind ik sowieso een beetje een saaie NPC. De accent is wel grappig. Het begint met een beetje dom lullen in Hogsmeade en het eindigt in een fucking vette quest onder Hogsmeade. Must be here somewhere. You found us. Revelio. I have left my wand for you. Speak to Mr. Rabe. He will tell you what you need to do. Die was al in één keer goed. En die ook. Kijk. De wand. Van meneer Rabe. Over here. I need your help. Revelio. Mr. Rabe, Daisy told me you'd been abducted. You spoke with my wife. How is she? Worried about you. Are you all right? I am all right. Thank you for coming. These locks are cursed, and there's an anti-apparition jinx on the cells. Even Natty's skill with wandless magic cannot free us. I need you to find my wand. Mr. Rabe, I found your wand. Well done. I knew it was nearby. Now, you best stand back. One never knows how a curse will react to being broken. Oh, nou, heel normaal. Niks aan de hand. Nu gaat hij naar Natty. Thank you, Mr. Isco. My pleasure. And thank you, my friend. We owe our lives to your bravery. I may be too weak to disapparate with you both, but I can try. You go ahead. Find Officer Singer. We will get out of here on our own. Very well. But be careful. Thank you, my young friends. Be prepared for a fight. These Ashwinders must pay. Ja, we moeten die guy nog vinden. De guy wat allemaal omdraait. Dit is onder Hogsmeade. Ik vind het nog steeds heel bijzonder. Let's find Officer Singer and put an end to Harlow once and for... Arme Officer Singer maakt nu al 2 keer met mij echt een super vreemd verhaal mee in Hogsmeade. Natsai Onai. I should have known. And you, the troll dispatcher. Oh, thank goodness the two of you are safe. Isco Rabe told me a couple of students had rescued him. Should have known it was you two. Is Mr. Rabe all right? He is. I sent him home to his wife. Miss Onai, your mother will not be pleased to learn that you're still risking your safety pursuing these dangerous men. Actually, Officer Singer, Natty and I learned of several Hogsmeade residents who've had their lives threatened by the Ashwinders. In addition to abducting Mr. Rabe to blackmail his wife and Natty, Rookwood and Harlow have also extorted Agabus Filbert and Otto Dibble. I will look into all of that. As for the two of you, I appreciate what you're trying to do, but you are taking great risk. Next time, please let the authorities handle the Ashwinders. With all due respect, officer, the authorities haven't done much about any of this. There's more to taking down an organization like the Ashwinders than simply storming in and hauling them off based on a few accusations. I must insist that you leave them to us. We shall have no further discussion on this. No. Natsai, you may wish to speak with your mother about this before I do. My mother will not like this. Thank you again for rescuing me. We shall speak soon. Oh jee. Nou, zij gaat verder met de orde van de dag.
Natsai krijgt ruzie met haar familie. That is the key to saving Anne. I know it. Meet me outside of Feldcroft as soon as you can. En ja, ik krijg mijn XP binnen en er komt Outpost binnen. Ik heb wel nog items bij me. Ga nou weg, Natsai. Je moeder roept. Ik heb wel nog items bij me van die NPC's. Wat kan ik daarmee? Het staat ook echt nog in mijn inventory. Ik heb dat boek nog. Nog meer mail. The Ashwinders have ceased pestering me. I suspect that's your doing. Thank you from me and Rosie both. We're just leaving for our honeymoon, after we tell Mr. Hill of our recent marriage. Wish me luck. Mine now, Demiguise. Hey, een Demiguise hier? Revelio. Er zit inderdaad een Demiguise daar binnen. Kunnen we hier naar binnen met een normale lok of is het lok 3? We kunnen hier naar binnen, yes. Dit is nummer 12, jongens. Dit is nummer 12 en dat is heel goed, want we hebben er 13 nodig. Er is nog eentje. Ik ben heel blij dat mijn karakter een opmerking maakte, anders had ik hem niet gezien. Met z'n Demiguise. Revelio. Dit is perfect, dit is nummer 12. Nog eentje dus random vinden, of in Hogwarts of in Hogsmeade of een random dorpje daarbuiten. Want dan kunnen we eindelijk level 3 locks openmaken. Ik ben hier naartoe gegaan. Maar volgens mij heb ik iets voor jou. Mr. Filbert, I have your book. But how did you... Oh, thank you. I can't tell you what this means to me. I'm glad to have been of help. Oh my. I cannot believe I have this bit of my dearest Dulcibella back. Thank you, my young friend. Thank you. Mooi, hè? Er was helemaal nergens voor nodig. En toch hebben we het gedaan. Ik zag namelijk dat ik hem oppakte in die missie. En ik zag ook dat we hem nog in mijn inventory slot hadden. En toen dacht ik, huh? Maar mijn character heeft er helemaal niks over gezegd. Dus dan breng ik het zelf maar terug. Ik ga jullie bedanken voor het kijken, het liken, de support op de episode. We hebben een questline die verder gaat met Poppy. Dat heeft te maken met de Magical Beast. We hebben een questline met Sebastian die over zijn zusje gaat. Waar ik heel erg benieuwd naar ben. Dus het liefst begin ik daarmee aan de volgende aflevering. En we hebben ook een main quest van Sebastian. Dus volgende aflevering zit weer propvol met content. Dankjewel voor het kijken. En tot de volgende, guys. Peace.